even Silke in. Ja, dan even een klein galopperen. Kom maar. Kom op. Ja, een beetje tempo. En even Silke in. Nee, dat overdreigt. Ik ben treinzechter hier. En ik jou sinds 40 jaar gymnastiekles hier in Sint-Niek. We gaan even een beetje rekken. Wat nou zaken? Moeten we even wennen? Versteer je, wat een plan? Ja, nou, dat gaat wel weer hoor. En we gaan maar onze rug eraan naar onze rug erinkel. Het bloed niks van de zoer dat ze trouw hier. Oké, hier nog een bij en nog een bij de banken. Ik heb zelf mijn hele leven lang dus al gymnastiek hier bij de gymnastiekploeg van Sint-Niek. Zonder enige vorm van opleiding. Je sjoggt wat programma's, je leest wat boeken over nieuwe bewegingen. Goed zo mannen, mooi, we draaien je heupen even los. Heeft ook in bovenbeenspieren zaken. Wat nou? Weet je hem net meer aan het zwammen? Dat is goed voor je beeldspieren, hè? Oh ja, nee, niks ervan. De hakken dat je nou aan. En even je buikspieren werken laten, hè? En hoe aankomen. Draaien begint bij de Dynaband. Dynaband, dat ding. En jou bij de moppen. En dan strekken. Hij kan wel verder. Nee, dat wordt juist niet. Dan maken ze maar liedsen. Ja, want dan strik dat woord op. Dat is juist nou wel. Ze heeg hoeft in het Pietje. Ja, dat het deze is. Deze. Omheeg. Oh, zo ja. Omheeg, ja. Dan doen we het zo samen. Goed zo. En strekken. Had ik je ze wat goed? Ja. Ze zijn heel volgzaam. Ja, ik net hoe te klaren. Zullen dan hebben ze wel eens even een leuk geintje erbij, maar dat hindert helemaal niks. Met Reiner kunnen we altijd lekker houden. En dat is het mooiste. En dan kunnen we ook wel eens even een beetje die talen. Dus je had je wel gezellig. Ja, en daarom komen we hier ook met elkaar. Doe maar. Zit wel wat strang, hè, die juf Reina? Meestal zijn vluchten met de stok achter zo, maar dat krijg je nou loopt niet te zien. Je hebt ze bij de hand, hè? Echt een dictator. Helemaal. Helemaal. Maar wel een hele goeie hier. Hey! Puntje. Je hoort mij snel nog wel even de Scott dus. Ja, nou ja, zolang het het leven bloeien, dan geven we terug. Ja.